Heeglaan en leeglaan. Hier is het effect van boeiendelgong goed te zien. Boeren die boeren vaak generatieslang op dezelfde locatie. En als je dan kijkt naar het verschil in de grond tussen Paken en zijn zoon, kan dat wel een meter zijn. En dat er terugworken wordt zoals nou, kan het wezen dat er in de toekomst haast geen veengradengebied meer oer is. Om de beklinking van een veengradengebied wat uit te remmen, komt de provincie met maatregels. De boeren die op het land boren, maar het land zo nu en dan onder water zetten. Daar waar veel veen is, daar gaat het waterpeil naar 90 centimeter in de sloot. En daar waar ook klei op veen is, die gebieden hebben we ook in Friesland, met name ook in de Zuidwesthoek. Daar gaat in de zomer het waterpeil naar 60 centimeter in de sloot. Begrijpelijk, maar toch dreig voor de boeren. Maar wie het land is het geen boerkje. Stefan van der Zee is boer in Reehel en het er al ondervinding mee. Wij hebben het water hier omheen. Wij hier eigenlijk nog wat veld op matten. Wij doen hier een hele hoop met graaidevogels. We hier nou eigenlijk bedongen matten. Nou, zo het hier sowieso net kent. Alleen nog, doordat het nou het waterbuis extra omheen stiert, ben wij 3 weekend achter. En wat zouden de gevolgen dan wezen kunnen? Te laat menen, nou ja, als die kei erin zakje en ze ploeit het hele lang om, ja, dan kan je ook net waaien. Dus dan bloeien die kei ik langer ben. Nou, al dat soorten van dingen. Dus die gebruiksmogelijkheden, die gaan dan achteruit en dat maakt je voorkomen. Het zal nog een hele tour worden. Het wetenschap zit hier voor een dialoog. Wij gaan eind maart in Friesland op een aantal plaatsen gaan we informatieavonden beleggen om de mensen te informeren en ook aan te geven waar voor hun nog ruimte zit om zich te mengen in de discussie.